Praten aders, slagaders. Als de beschaving lek begint te raken, is dat niet dof, knallend met kraters en gaten. Voor eerst gaan de tere haarvaten te loor. In ruisend landschap dat o dood zingt. En grijs en verregend haar bewoners aanhoort. Zacht, rochelend, slijm op hoest. En bittere gal dat ressentiment spuugt en dijken vergraaft. Als beschaving in sluimer overspoeld raakt, zijn er eerst nog de berichten van verre. Over zinkende eilanden en volksminners schudden wij snikkend ons hoofd dat wij neerleggen in grimlach, onrustig slapend met kloppende aderen en bonzend hart, dromend. Een zee klotst onder ons bed. Gaat beschaving ten lange leste ten onder als het hoge, droge zandland in het oosten zich tooit met veenmeer, wat en kwelder en in het westen dorre onverschilligheid regeert. Wij zwelgen eenmaal nog in ophef en sensatie. De slagaders zwellen rillend boven onze huid. En slechts onze hoop is nog gericht op ommekeer.